Dit is het domein van mij. Hier zit ik regelmatig. En hier is een beetje mijn, wat zou ik zeggen, mijn iets museumke van Philips. Hoeveel ben het, hè? Nou, je staat misschien een 80. En ik ga wonder ik nou even een paar staan. Ik verzamel hier ongeveer 20, 25 jaar radio's. En ik was ook onderhouden, dus dan moet ik 100% werken. Dan moet ik dat repareren. Dus dan bleef ik daar wel aardig mee bezig. Dit is een Wutse naaibouwer van Philips, die ze vroeger maken in 1944. Dit is begonnen met een paar onderdelen en dan bouw je de rest er zelf gewoon bij, is dat het idee? Je hoort nou via het net. Internet kan je dat wel bezetten. Maar ik maak eerst een kastje wat op afmetingen past en dan maak ik daar onderdelen in. Wat is er nou zo leuk aan die radio's? Ja, radio's. Dat had me altijd vroeger bij geweest. Dus had weer vroeger bij de radiocentrale. Die had dus thuis ook een versterker. Nou ja, en ben me dat altijd wel bijbleven. En radio's, je kent heren en je kent zien. Ja, van die ene komt het oren. En we dan maar vakantie weer een rammelmerk nou, en dan kwam ik altijd wel wat thuis. En ze dag het al je? Ja, ze komen eerst uit elkaar, want er zit 60 jaar stof in. Nou ja, en rook vader vroeger een soort, dus dan stjonken ze. Dus dan maak ze eerst een keermaatje. En dan zet ik ze aan en dan probeer ik ze en dan mag ze weer spelen. Nou, het mooie van radio's is dat de geluid het komt. Zo nou eens even wat geluid maatje willen van mij. Nou, we zullen ze even hier aanzetten. Dit is Gerard Joling in werk en uitvoering. En het wordt even voordat ze op gang komen, hè? Ja, die buizen maar even warm worden, hè? Dat is al met al die jaren radio's. Maar al die radio's, die spelen net al een minuut. En het loert is best goed, hè? Ja. Dit is nou Wat maakt er nou maar die samenling barren als jou er net mee wezen doen? Ja, de band, sommigen zeggen van, nou, dat vind ik wel een mooi toesteltje. Vooral die liedse bakkelieten, daar ben ze wel wat gek op. En dan hoor ze, nou ja, dan maar ze maar redden. Dan zal er misschien wel eens een opkoper komen die zei van, nou, ik ga daar wel belang bij. En dan hoor ze maar naar de sloop. Het had je voldiend en dan is de players, nou, dat u dus is het u. Je gaat er in een moordend tempo doorheen. Het is voor ons redelijk normaal, maar ik denk dat het voor de burger en voor de buitenlui het toch wel redelijk bijzonder is. Waar moet je nou op letten als je maar zo'n klusdwanen binnen? Want er komt een heel soort autoverkeer, jongens. Ja, als ik op de weg bezig ben, dan werken we in de afzetting. Dan werken we met verkeersregelaars. Zodat we het verkeer even staande kunnen houden als er moeilijke bomen naar beneden komen. Dat we geen risico's nemen ten opzichte van het verkeer. Ja, en hier in het bos is het voor ons niet zo spannend. De wind zit nou helemaal in de goede kant. Dus het kan nooit naar de weg toe. Het waait altijd met de wind mee. Dus op zich, het is jammer dat het regent, maar de wind is ideaal. Maar jou kennen vast ook de YouTube-filmpjes wel weer bij zien dat die begint toch echt de verkeerde kant op gaat. Ja, maar die filmpjes vind je mij niet tussen. Ik ken ze inderdaad wel. Nee, het is jou nog nooit toegegaan? Nee, ik kan wel eerlijk zeggen dat ik heb nog geen gekke dingen meegemaakt.
Waar mag je nou op letten? Zeker als je wat van de gruttere biem, wat je die omzagen maakt. Hoe pakken jou dat om? Nou, wat heel belangrijk is als je dikkere boom zaagt, dat je de valkarf goed erin maakt en niet te groot, dat de boom door kan vallen. Kan hij dat niet, dan zou je op elkaar komen en dan splijt hij helemaal los. En dan kan het wezen naar de onderkant van de boom tegen je kindertje aan krijgt. Ja, en daar word je niet blij van. Hoeveel biem gaan er nou op een Duits in de vlakte? Nou, dat gaat tussen de 300 en de 400 bomen gaan er per dag naar beneden. Hangt een beetje van de dikte af. Als je op de weg staat en je moet echt die eiken langs de weg doen, ja, dan houdt het met een 50 op. Maar dan heb je ook bomen van 60, 70 centimeter doorsnee. Hier is zo'n bosvaak, nou ja, dan kan je wel 300, 400 op een dag plat leggen. Ja, wat hoeveel biem gaan je uiteindelijk in de vlakte? Hebben we een schatting? Alles met elkaar praten ze hier over een goede 1000 bomen. Hier is nou en dan echt wel een spietig, want er zitten soms toch echt wel hele mooie biem tussen. Ja, dat klopt. Ik ben niet alleen op de wereld om alleen maar boompjes om te zagen. Dat is niet echt mijn doel. Ik ben ook wel een beetje begaan met de natuur. Dus we hebben in het verleden hebben we ook wel een boel in Ipsiek en dat soort dingen gedaan. En dan kom je in Friesland bij zo'n mooie woonboerderij, een grote boerderij. Daar staat een rand van boom, van iepen om toe, op een terp. Ja, dan ben die boom ziek en dan praat je over boom van 80, 90 centimeter die er misschien wel 100 jaar staan. En dat moet dan in één krap weg. Ja, dat vind ik ook zonde. Ja. Maar goed, als het ziek is, ja, dan houdt het op. Ja, en in dit geval moet er asfalt komen. Ja, hier wordt de weg verbreed, dus ja, het had wel een doel. Het is niet zo dat we doelloze bomen omzagen. Dat absoluut niet.